geloof. Voor mij heeft geloof in de loop der jaren een hele andere lading gekregen. Ik ben katholiek opgevoed. Nergens is dat weggeëpt. Tegelijkertijd heb ik mijn eigen definitie gegeven aan geloof. Komt-ie. Wat zou je doen als al je dromen bedrog waren? En alles wat je wil niet kan waarmaken? Zou je opstaan, opgeven of doorgaan? Wat ik geloof is dat wij zijn geboren om te winnen en niet om te falen. Dus vanaf nu laat ik de wereld zien wie ik ben. Dag pokerface, ik wees gewoon mezelf. En soms ben ik onzeker. Af en toe heb ik mijn twijfels, maar ik zie ook wat ik bereikt heb. Kijk, want ik sta op het podium en er komen mensen naar me luisteren. Want ik heb een stem die gebruik ik om te reflecteren en te relativeren. Maar vooral te inspireren door te vertellen over de reis die wij met of zonder elkaar afleggen. Het lijkt te mooi om waar te zijn. Want omstandigheden waren niet altijd de mijne zijn. Zij die het gevoel hebben zich telkens te moeten bewijzen. En zij die gevangen zijn in het levenspatroon van achterstand zullen dit begrijpen. Maar op een dag heb ik mezelf beloofd om tegen alle verwachtingen in het beste te worden van wie ik kan zijn. Het beste te worden van wie ik kan zijn. En ja, misschien ben ik even. Soms zelfs onrealistisch, dat is dan zo. Maar vergeet niet, elk succes begint met een droom. Vandaag ben ik broke, maar morgen ben ik rijk. Hij zingt, ik neem je mee. En zo waar, hij kreeg het voor elkaar. Hoe gers is dat? Dus dit is voor iedereen die is wijsgemaakt dat hij of zij iets niet kan of niet kan worden. Dit is voor het meisje die zich wegcijfert omdat ze op jonge leeftijd moeder is geworden. Dit is voor hem die zichzelf ziet als een mislukking en daarom de hoop maar heeft opgegeven. Wil diegene een hart onder de riem steken? Want al is het een familielid, een vriend of vriendin, een vage kennis of zelfs een vreemdeling. Ik spreek uit ervaring als ik zeg dat er maar één iemand hoeft te zijn die jou eens recht in je ogen aankijkt. Een hand op je schouder legt wanneer jij dat nodig hebt en zegt: hey, ik geloof in jou. Dank jullie wel.